Tjoch. Tjoch. Tjoch, that's the Frisian word for English, in Dutch and in Frisian. We zijn natuurlijk toch weer heel blij, dat merk je. 6 september was natuurlijk het hoogtepunt toen we voorgedragen werden. We zijn toen blij geweest, nu weer aan het werk. Maar dit is toch weer een topmoment als je ziet zoveel waardering vanuit Brussel, vanuit andere landen. And every time the program is different, totally suited to the city in question. Juist doordat het vernieuwend is en doordat er zo'n breed draagvlak is, geloof ik ook dat ze mensen bij elkaar kunnen brengen. En dat dat niet alleen over cultuur in enge zin gaat, maar juist ook over de relatie met de regio, met landbouw, met duurzaamheid. Maar misschien ook met andere thema's als jongerencultuur, werkgelegenheid. En daarmee laat je echt zien dat cultuur kan verbinden. Niet alleen tussen mensen, maar ook tussen thema's.